Johan, je hebt het ook gezien, hè? Het was verschrikkelijk. We hebben hier verbijsterd de enige weken geleden naar Frank Boeien zitten luisteren. Die met een heel interessant gezicht een wanprestatie leverde. het liedje leek nergens op. Hij kan niet gitaar spelen. Ik denk, dat doet de jongen van zijn leven niet meer. Nee. Aan zo'n talkshowtafel een liedje zingen. Vanavond deed hij twee. Het was nog slechter. Ja, hij zat met Johnny, maar die was er zelf niet. Johnny was ziek, maar Helen zat er. En Helen gaf hem ook nog een hele belangrijke tip mee, namelijk. Zou je een stukje willen spelen voor Seks. Ons? Graag. Ik zal proberen 1,5 minuut te houden. En zuiver. En zuiver. De schakers in Oost en West zijn met hun wapens aan zet en het volk pleegt verzet. Het wordt in de kiem gesmoord. De zanger geeft zijn mening over de wereld te wachten staan. Geweldloos schiet hij tekort, zijn geweten nog niet op slot. Niemand heeft gelijk, niemand heeft vrede, zal er ooit geen... Weet je wat nou het ergste van dit is? Als je voor de HEMA staat, schoppen ze je weg, hè? Maar je denkt, een man met... Ik bedoel, ik ben echt een groot fan van Marc Frank Boeien. Je denkt, hij moet er even inkomen. Het zal wel beter worden. Ja. Nou, ik weet het niet. Oh, ze hebben het niet meer. Maar hij... Ja. Regels leeft, proef je het bloed van mensen... Zoals jij en ik. Niemand heeft gelijk, niemand heeft gelijk. Hoe kan dat nou? Ze is echt een groot artiest, dit. Ja, maar kijk, dit beheerst hij niet. Danny Vera, die gaat daar zitten. Ja. En dat is prachtig, en zo zijn er meer. Maar hij beheerst dat niet. Het is een hele beperkte gitarist. En het zijn allemaal van die zwijmenliedjes. Dat is een beetje passé, weet je wel. Vroeger noemden ze dat gewoon een chanson of zo. Mm-hmm. Maar nu noemen ze het gewoon bullshit. Ja, heel, heel bijzonder was het. Nee, maar ik kon hem vroeger ook al niet zo goed verstaan. Nee. Nee, was ook maar nu helemaal niet meer. Nee, maar die waren goed. Kronenburg, Park, Zwart, ja. Al die nummers waren fantastisch. Ja, Linda. Goede nummers gemaakt. Niks mis mee. Ja. Maar dit is een beetje anders. Ja. Maar hij maakt ook de indruk dat hij of onder de doop zit of gedronken heeft, vind ik. Wow. Ja, vond je? Nou ja, maar zo zing je als je onder de doop zit, hè? Oké. Ja. Ik zing meestal zoals ik gedronken heb. Ja. Maar dat geldt te zijn.